dat staartje ook de hele tijd. En ook kwispelen. Heel blij is hij. Kijk dan. Moet je ervan scoren? Je denkt echt, laas erop alsjeblieft. Wanneer wordt dat beest moe? Oh, kijk nou. Het is zo smerig. Ik heb net gezien wat er allemaal zit. Echt, niet te geloven. Ah, hij vindt het nu gewoon wel lekker. Zie je?